Nou, nog eens even kijken hoe het met Alex is. Bij Alex mag ik altijd achter me komen. Dat is ook altijd wel zo gemoedelijk volk hier zo. Nou, eens kijken wat dan te vertellen heeft. Gezien dat hij zelf nog een stuk jonger is, hè, want heeft hem nog niet rollatenproef. Goedemiddag, ja. Ik heb hem helemaal niet zien, kom. Je hebt nog niet rollatenproef gemaakt, hè? Nee. Maar zal ik me hier laten staan? Ja, dan zet ik me hier met toe. Dan. En neem het spul in met. Ja, wil je nog wat met hem? Oh, nog. Ik stop hem bij de koffie met hem. Ja. Nou, maar de koffie die prut. Moet je naar hem helemaal? Ja, dat is wel in handig gewoon. Of Robby wel eens. Kleine stukjes ook nog wel zo, maar ja. Goed, dit is altijd beter. Ja, nee, maar. Is altijd beter zo, gewoon. Je bent een mooie. De moderne komt, ja. En warm, gewoon ja. Toch wel. Heel warm, hè? Je zou aan de grootsover gaan zitten. Ja, doe maar. Dan handig mee iets beter. Ja, mij ook wel. Ja, eigenlijk. Nou, je moet maar zitten, hè? Nou, ga dan zitten we dan aan de koffie. Oh ja. Ik had nog wat met hem, hè? Ja, dat heb je beloofd. Dat heb je beloofd. Nou. Dat heb je beloofd, dus dat, ik ben benieuwd. Kijk eens, ik heb mooi een scharreldoek daar. Oh, oké. Kijk. Echt gewoon. Een schuddeldoek, dat is ook wel plat, hè? Ja, dat is ook wel echt, hè? Ja, dat is zeker. Nou, maar kijk, met roomboter erop. Echte koken met roomboter erop. Ik zie er geen gat meer in. Nee, nou, het zit maar toch wel. Ja, hij zit er nou wel in. Kijk maar, nou, dan gaat in, hè? Helemaal lekker gewoon. Lekker van genieten. Ja. Ik vind het wel mooi dat ik hem kom mocht. Zo, van, maar wie moet toch wel wat doen, hè? Van het ding dat het dialect toch wel erin blijft. Ja. Vind je dat ook ja, niet? Ja, dat vind ik ook wel. Maar dat moet eigenlijk, vooral de jongelui, die moet het wel bij die aanleren eigenlijk, hè? Ja. En maar de oude mensen moeten ook gewoon plat blijven praten. Wie moet dat gewoon doen? Tegen de jongelui. Ja, maar dat gebeurt dan weer niet, hè? Nee, dat is. Nu is het weer van nee, dan moeten we Nederlands praten. Ja. Zo, doe je dat ook met de kinderen? Nee, wie probeert wel. Plat te praten? Ja, en vooral ouw hellig ben, hè? Oh ja. Hellig. Ja, dat kun je gewoon met hellig is, hè? Gewoon hellig. Ja. Ik heb hellig handen, kijk ook eens een keer zien. Oh, ja? Dat lijkt me ook nog wel. Dan wacht nog eens een keer een dier met hem. Oh, dat lijkt me nog een keer mooi. Alsof hij alleen hellig kan zijn. No. En we hebben ook altijd de pet op, hè? Ja, joh. Wil je wel eens achterkijken? Nou, goed. Doe me niet. Ja. Met de kinderen van uw product wel plat dus. Ja. Vooral een jongsen en pretorig plat. Ja? Maar dat heeft ook met die in de bouwen zetten. Oh ja, en dan. Dus dan in de bouw wordt vullen plat te praten. Dat scheelt nog zo vullen. Ja. Ja, maar. Die anderen niet zo vullen. Die anderen die verstaan het wel. Ja. Want als wie lelijk bent op de kinder, dan praten we altijd plat. Ja. Ja, dus je kunt niet hellig ween in het Nederlands. Nee. Nee, maar als je het dialect doet, dan ben je echt nog veel lelijker. Ja. Toch? Want, zeker. Mijn vrouw zegt dan wel eens, toen de kinderen van eerder, hè, mij. Moet ik lelijk ben? Nee, dat hoeft niet, zeggen, dat ben je. Oh, ja. Dat heb ze ook direct bij deur. Dat heb ze direct deur, hè? Ja, dat is toch. Nou, maar goed, waar heb je dan jongen of magisch? Ik heb drie jongens. Drie jongens. Oké. Ja. En nu moet dat dan ook weg? Ja, er is er ene van november, en ene van april, en ene van mei. En ene van hoe? Ja. En die andere ben ik van de buurman of zo. Zo lekker wel. Ja, zo kan het wel. Toch niet van hetzelfde jaar, toch? Nee, maar dat zou een beetje te gek zijn. Ja. Nee, dat hebben van de 70 en de 80 jongen. Oh, 70, 80 jongen. We moeten ook wel even drinken, aan, we doen de koffie komen. Ja, maar het was best te eten. Ja? Maar je hebt een lekker bakkie zetten, hè? Ja, maar dat kan wel. Ja, is uw vrouw niet dus? Nee, dan is gewoon vliegen. Is gewoon vliegen? Is meer gewoon vliegen. Ja, dat kan ook. Ja, Praagse pracht. Is maar komt wel weer toch? Ja, dat hoop ik toch. Ja, zeker. Ja. Nou, maar goed, dat dialect en dat wil dan Betty promoten. Gewoon door ook eens even te kijken vanaf iemand nog een mooi verhaal heeft. Of aparte woorden in dialect. Zodat die dan toch wat voor blijft bestaan. Ja. Maar ik weet niet of je nog van zulke woorden hebt. Of, vogels, die ben nog wel eens, heb ze nog wel eens vreemde woorden voor. Hè? Ja. Maar weet je wat een kadolstermanagie is? Een kadolstermanagie? Ja. Nog geen idee, dat kan ook wel een mond weer. Ja, nee, het is een vogeltje. Het is wel een vogeltje. Ja,
een vogel die met een staart een beetje omhoog. Ja? Dat is namelijk een winterkoninkie. Een winter? Dat is een heel klein vogeltje. Een kadolster. Een kadolster mannetje. Een winterkoninkie. En of dat vrouw je ook zo hier, dat weet ik niet. Ja. En als je dat al kunt zien, dat weet ik ook niet. Nee. Maar... God, ik vind het nou, dat nog nooit verleurd. Nee, hè? Nee. Maar ja, dat is zo... Geen we zien, zo, ja. Je bent nooit al de alleen. Nee, nou daarom, ja, ik weet niet of ik dat maar nog allemaal weet, maar... Nou ja, maar hij moet maar even opschrijven. Ja, dat kan ik dan ook nog doen. Ja, dan kun je dat wel, ja, dan kun je het beter omhoog. Ja. Nee, maar zo'n zwarte vogel met zo'n oranje snaveltje. Oh ja, zo'n merel. Ja, precies. Een merel, dan, ja. Weet je hoe ze dan bij jongens hier noemt? Nee, geen idee. Nee, weet je niet? Nee. Dat is een gieteling. Een gieteling, ja. Hoe komt ze door nou bij dat? Ja, dat weet je ook niet. Hoe dat ze weet ik ook komt. Niet, nee. Ja, maar dat weten mensen waarschijnlijk ook niet, maar dat kan ik wel even uitleggen. Kun je uitleggen, ja? Dat kan ik wel uitleggen, want als een gieteling, zo'n merel, dan komt er dan zo aanvliegen, ja. En dan gaat dan op die takken zitten, ja. En dan lopen van die takken lopen zo naar het neus heen, ja. En dan gieteling. Ach, oh, hoe simpel kan wezen, ja, dat me. Nou, gieteling, nou, echt nou, en nee, dat wist je ook niet, nee, heb ik, nee, echt nee. Niet, nooit nee. Van u het. Nee. Goh, dat vind ik wel mooi, zo'n dat ding. Dat vind ik wel mooie dingen, echt wel hartstikke ja. Mooie ja, ding. Ja, dat is toch. Ja. Ja, en dan, ja, een schutteldoek. Ja, een schutteldoek, daar heb je ook maar je hebt een schutteldoek, daar dreug je met af, hè. Ja. Maar waar dreug je nog meer met af, dat is ook zo'n soort doek, maar dat is wat kleiner. Een handdoek? Nee. Een vaatdoek. Ja. Maar nu weet je hoe die dat noemt? Nee. Dat is een wasseldoek. Een wasseldoek? Een wasseldoek, ja. Oh. Weet je wat ze met een wasseldoek doen vroeger? Maken ze het taarrecht met schone en de tafel met schone. En als een van de kinderen een drubbel of een snotterbellen had, wonen er ook met over vier. Allemaal met hetzelfde ja, duurtje? Ja. En ja. Op soms wordt Kuppie er ook nog wel eens met over dan. Dat kon allemaal, hè? Je bent nooit ziek. Dat was een deurkje voor alles. Ja. En er was een theedoek, en er was een handdoek, ja. En er was een washaantje, en oh, er was God. Een zaddoek. Nog een blauw voor de keuken, en een groene voor de wc, en een gele voor de douche, of ja. Niet? Ja, zeker. Is allemaal apart, hè? Allemaal apart. Ja. Maar vroeger kon er allemaal, en ze doen. Ze waren ook niet ziek ervan. Nee. Toch? Nee, en hoeven ze overal ziek van. Ja. He, maar ja, ik heb zo'n scheet over de was. Ja, over de was. maar ik heb ook nog alleen wat woorden opgezegd van een boezeroen. Een boezeroen, ja. Dat is een overhemd. Ja, dat is een overhemd. Dat is een overhemd. Ja, die gebruik je ook nog was. Ja, je hebt er hierna. Ja, ik heb maar je hebt er wel weer een beetje nette trui over, hè? Ja, dat is een skientrui. Of hij dat dan omdat ik... Ja, maar ik denk wel met een beetje netjes voor een dag komen. Voor een dag kom je, ja. Ja, maar wie bent niet met een been? Nee. Maar toch bent er nog meer. Oh, bent er nog meer? Dan zitten ze zo verder door te komen. Dan hebben we maar twee plakjes koken, maar nog deel. Nou ja, goed. Nou, nog een woord opgezocht, maar ik weet ook niet of dat nou hier wegkomt. Of dat het iets van een andere streek alweer, een deurkoksel. Een deurkoksel? Ja. Ik had er ook nog nooit van gehoord. Maar er stiet een deuren ken ik wel. En hij kokken, kokhalzen. Door heeft niks met hem. Heeft niks met hem, hè? Nee. Ja, dan mis je iets vullen van hem. Ja. Maar dat is een stamppot. Stamppot? Van allerlei stamppotten? Ja, dat weet ik niet, maar dan denk ik, als je al hoort deurkoksel, dan denk ik, nou, dat heeft oorlog lang al bestaan. Ja. Weet niet of het nog wel zo lekker is, maar... Bol of... Zoiets, denk ik, zuurkool. Die appel met wortel. Ja, dat ook nog wel. De hutspot zegt ze ook wel, hè. Hutspot, die zeggen altijd die appel met wortel. Ja, appel met wortel en laat de uien gewoon weg. Maar die zien dat niet, hè. Oh, die zien. Die zitten wel in, maar die zien niet. Die ben deurzichtig. Die ben deurkokt. Oh ja, die ben deurkokt. Dat kan ook, kan ook. Och man, is het hier nou zo warm of? Ja, ik weet niet wat ligt er aan de koffie? Ja, de koffie is wel lekker warm. Nou, maar ik weet nog wel weer meer van dialect als dat ik dat weet. Maar want ik kan dat ook niet helemaal goed in elkaar, hoe dat nou zit met die a's en die e's en die ijs. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, als je woorden hebt met twee a's, dat is in Nederlands al niet hetzelfde. Een haard en een paal, een naast
He, dat klinkt allemaal hetzelfde. De ja. medeklinkers, die zijn aars. Maar in het dialect is dat heel aars. Want een haard is een heert in het dialect. Ja. En naast is neust. En een paal is een pool. Ja, dus dat verandert. Of je staat er voor of je staat erachter. Ja. Of je staat ja, voor paal ja. of je staat er neust. Oh ja, dat kan, dat ook kan allemaal. Ja. En dan de i's. Is ook net zoiets, hè? Een ja. dubbele i, daar zou ik even een klein zinnig in nemen. Heel veel geel meel op de deel. Ja. Dat is in... Nederlands allemaal i. Allemaal i, precies, ja. hè? Maar in dialect is dat allemaal aas. Ja. De eerste blijft hetzelfde. Heel. Ja. Heel, vullen, geel, maal, op de delle. Nou, zo heb ik er nog nooit naar gekeken. Nee, maar zo kunnen we nou kiezen. Ja. Maar, en zo kun je in ieder geval belusten. Ja, belusten gewoon. Ja, want dan heb je ook met die ijs, daar zit ook nog wel weer verschil in. Nou, ja. wel of niet. Ja, je hebt verschillende soorten ijs. Van Ekkelkamp oh, ja, nou, en van Oko. Ik bedoel heel ander ijs. Oh, ja. Heel ander ijs gewoon, hè. Ja, je hebt een korte ei ja. en je hebt een lange ei. Maar weet je waarom, wanneer je een lange ei moet gebruiken? Want dan weet je... Weet de kinder op school niet, maar dat wisten wie vlekkeloos. Een lange ei, ja. dat wordt in het dialect een i. Een pijp wordt een piepen. En gelijk wordt geliek. Ja. Ja, hè? Ja. Maar een trein, dat wordt geen trine. Nee. Hè? Dat is geen trine. Nee. Ja, benieuwd, hè? Ja, ik natuurlijk. Ja, ik ben wel een trine. Ja, maar, ja. Maar dat is maar niet... wat een oorlog, toch? Ja. Maar je gaat wel goed recht over het spoor. Ja, zeker. Dat ja. doe ik zeker nog wel. Ja, dan kijken we uit. Ja, zeker. Ja, dat echt. Dat doe. Goh, ja, maar mooi. Zo werkt dat. Zo werkt dat. Zo moet dat... Zo heet er wel wat aan. Ja. Toch nu dialect dan toch Nederlands te kunnen praten. Nou. En kunnen schreeuwen. Ik vind het wel mooi, die uitleg zo. Van, ja, ik hoop dat die jonge lui er wat mee doet. Ja, dat hoop ik ook. He? Dat hoop ik ook. Ja. Nou, maar uit niet erg vind, Alex, dan ga ik weer verdam. Ja, want we hebben nog een druk programma. Oh ja? Met, ja, ik ben nog wel even... Oh, je bent nog even verdam. Nog even verdam, ja. hè. Nou ja, maar dat... Dus, dat je alles zit voor, hè. Ja, he? Dus maar ik neem spul weer met. Ja, is goed. Ik kom Bartje wel even een keer weer afhalen. Dan heb ik nog eens een keer weer een smoes om bij jou aan te komen. Oh ja, ik zal hem afwassen. Nou, goed ik zo. Ik zal hem afwassen. Hartstikke nou, mooi. Ik zou zeggen, ik doe je groet toe. Ja. Hè? En de mensen ook. Ja, de mensen met de onbesproken. Het giro goed, wie al wij doet. Ook al doe je niks.